90 leunen. Oké. Dames en heren, ik moet zeggen... Ik moet zeggen, dit jaar een tenen voor één optreden in Valkenburg is eigenlijk te laat of niet? Moeten we nu rustig beginnen of moeten we direct gas geven? Direct gas. Vloggy money. 3 minuten en 8 seconden. Het plein gaat uit de lucht. Einde met de weer. Gas. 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 Ho, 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 ho. Hier gaat springen. Hey, hey. Max morgens früh, doet s'avonds laat, zijn weer druk aan de kant. En alles is al ingepland, de dag duurt nooit te lang. In elke hand en alles best om te snappen aan de sleur. En op de les is de klokvink toch weer licht, waardoor weer te veel. Maar er is nu geen weg meer terug, dat je wat niet nog een keer. Dus vanavond maak je weer plezier, doordat maar hier gaat springen. Hop, hop, hop. Deze nacht naar de vreemde klaar, anders gaat ik de volgende dood. De buren wijzen het niet dat ze al jaren hebben verwoed. De mensen spreken veel te veel, die goed uit ze te geest. Maar ze zeggen niets, de plastic is leeg en op de bank niks meer steeds. Maar er is nu geen weg meer terug, dat je wat niet nog één keer. De vanavond maak je weer plezier, door er maar één net te winnen. Hier nemen we zijn vuur, hier is weer een 9 uur. En ach je die niet, iedereen kan baan de buurt. Maar er is geen weg met trap, dat mag. Dat je wat niet